beste kijkers, wij gaan vandaag weer Skywars spelen met Lino. En zeg eens hallo Lino. Yo, de man. Welk potje gaan we om te beginnen? Candy. Waar? Oké, ik zit erin. En mensen, gisteren heb ik gewoon Puboyopje gekild als sick. Je hebt Puboyopje gekild, je hebt die gesproken. Die heeft zelfs we hebben hem bevriend op Skype. Hij gaat niet de naam doorgeven, want die accepteert toch niemand. Dat is echt dikke Riks, hè. Jongen, ineens dat accepteren, hoor. Filip. Tuurlijk, hoe zou dat zelf? Ik zou ook zo zijn, zeg. Was kapot blij. Welk? Wacht, mijn oma doet. We gaan bijna beginnen. Oma, ja? Ja, kijk eens dat even mijn oma die riep. Oh, daar gaan we niet op letten. Jari, als ik gisteren iets mee had gelopen of zo, moet je vandaag komen. Maar... morgen gaat niet. Oh, maar nee, het mag niet, omdat niet mee had gelopen. Maar ik denk dat wel even met de video dat ik nog mogen. Nee, maar en je moet daar converten. Ik weet niet hoe dat moet. Nee, maar nee, echt serieus. Maar ik weet wel, dus ik kan zeggen wat ik kan doen. Maar ik knip dat wel even uit de video. Maar ik kan dat niet. Ik laat dat gewoon zo, de kijkers hebben graag veel momenten, hè. Is het niet? Oh, wat de... Hoi, jongen, hoe zit jij er geraakt? Oh shit. Ja, gast. Ik heb hem. Oh nee, jij hebt hem. Ja, ik heb hem. Wow. Ineens ik verschoot keihard. Ik ook. Ik heb vooral van u. Ja, kom, ik eet die taart altijd als ik honger heb. Ja, nee. Kom eens naar mij. Hier is een gast en heeft een diamond broekje en dat kunnen we heel goed gebruiken. Godverdikke luxe. Maar nee, we hebben dat nog niet goed in die gast eerste kilo. Ja, kom, de spring is haalbaar voor mij. Oh, daar zit ik. Jij zei die nog niet eens. Hier is een gast en heeft een diamond broekje. Interessant. We zullen afspreken wie dat een beeld krijgt, oké? Ja. Godverdikke die jongen. Heeft geen eieren meer, Stoppen voor hem. Ik doe de kilo, oké? Ja, ga maar. Ja, ik had amper al ik heb hem. Ah, goeie geluk zeg. Oh, die hebben bijna. Ja, ik ben er niet. We gaan Lino spectaten. Hier liggen nog wel blokken. Full diamond bitches. Echt? Ah ja. Hier liggen nog blokken. Sneeuwballen, misschien kun je daar iets mee doen. Wat? Ik dacht dat een chanceur was gast. Oh, je bent nummer 4 als je dit potje kunt winnen. Oeh, ja. Sick voor je kanaal. Er is nog, een gast, Fukum Games. En vergeet vooral niet te abonneren en te liken. Daar zal ik heel veel plezier aan hebben. Want ik ben nog niet zo... Nee. Oké, daar is iemand. Hier is niemand. Ik klop die taart weg. Ik klop die taart weg. Hoe heet dat? Rechtermuisknop, dat is echt wel... Dat doet wel veel eten. Dan gaat er gewoon een stukje van die taart weg. Doe eens. Maar ik heb wel... Ah nee, dat is die stand 23. Ah nee, ga verder. Ik heb heb ik niet. Ja, maar nee, maar dan, dat maakt niet uit. Moet je eten? Ja, maar dat maakt niet uit. Hier, die stand 23. Dan is er daar nog iemand. En dan is er daar nog iemand. Wow, die gast kan nu naartoe komen, in de rug. Pas op! Kijk, ga in de rug. Kijk, alle bruggen, kijk eens terug. Die gast zit op mijn eiland. Ja, wacht, ik ga er wel rijden. Ik ga zeggen als hij komt, ik zal zeggen als hij komt. Ik ga shiften beneden, oké? Nee. Ik ben een vuile shifter, ik weet het. Maar ik moet regennen. Hoeveel HP heb je nu? Wat bedoel je? Hartjes. 6. Die gast gaat terug, oké. Omdat die zijn rug en omdat die gaan battelen. Oké, daar gaat een battle gebeuren. Maar hier ga ik snel smaten. Ja, oké, als jij die kunt killen en daar... Want die gasten, die kunt jij in de rug pakken. Ja! Gast gaat terug. Nee, laat die eerst battelen. Ik ga. Ja, oké, nu. Je hebt amper...
is een battle. Kom maar, stop dat hij weinig HP hebben. Maar je moet zien dat ik er niet afflikker, want je kent mij. Hè. Oké, die gasten gaan battle. Nee, die is voor me. Oh, fuck. Oké, gasten, dan gaan we naar het volgende potje. We gaan de winnaar niet meer bekend. Haha. Allee, het zou maar begin geweest, hè. Kom, de rechterkant. Maar nu ga ik winnen. Haha. Ik ben niet gewonnen, hè. Ja, maar ik ga nu We winnen. gaan een tof potje doen, hè. Music? Join. Ik raakte daar niet in. Nu wel lief. Er stond Cricket Wireless connected to the game 1646 server vol. Ik kan op praten. Hè. Paris! Waar? Van boven! Join. Ik heb geen drukjes. Allee, 3. Ja. Ik heb er geen. Er zit zo'n echt een noobje naast mij. Time for een hashtag selfie. Dat is gewoon een Steve skin. Ja, en dan moet dat per se geen noob zijn, hè. Misschien weet hij dat gewoon niet dat hij... Waar zit jij? Nou, hier naast u. Ik spring. Ik ook. Zeg maar, hoe heb jij eigenlijk die skin bewerkt? Ah, dat weet je niet, hè. Nova skin? Ik heb daar, ja... Maar hoe sla je dat dan op? Want dat weet ik niet. Je ziet toch zo apply staan met een Minecraft-icoontje? Ik zal zo'n beetje de skin maken. Van Pipo Jopjan of wat? Nee, mijn eigen skin. De Lino skin. Ik heb ook een broekje. Nee, dat wil niet zeggen dat ik op is, hè. Ik heb ook een broekje. En dan zijn 2 op 2. En 3 Iemand is nog niet aan het bouwen. Die zit naast u. Hé, nu bouw ik ook zo'n speedpozen, hè. Kom. Gast, ik heb geen eieren meer. Dan nog 15 sneeuwballen. Oké, we doen een dikke. Ja! Pas op. Oei, een noob. Nee, paardpijlen is dood. Je voudrais muurs. Zeg jongen. Boom shakalak. Een boom shakalak. Iedereen is tegen een boog. Nope. Wel keiveel pijlen. Pas op, iemand schiet op je. Pas op. Ah, je hebt wel een boog. Hier 9 pijlen. Maar moet jij niet... Daar zit iemand! Heb jij er niet door? We worden van 2 kanten beschoten. Lak voor je. Pas op. Die is goed. Die is scheef. Pak even 3 pijlen. Wacht, hè. Hey, ik zal ze weer die trucjes doen. Gast, houd jij die gast eens in nog? Ik heb 3 golden appels, dus ik heb er al eentje. Ja. Waar zit jij, P? Maar gast, houdt die andere gast in nog. Pas op, die gaat schieten. Ja, die anderen ook. Hier, ik ben hier met die golden appel. Nu wilt hij teamen. Wat een noob. Dat is de verleidings. We zijn echt keihard noobs, precies. Dat is toch goed? Kunnen we winnen? Misschien. Ik weet niet dat dit haalbaar is. Please, team. Oh, dat was snipt. Heb jij die gekild? Nee, juist niet. Allee, ik bedoel, hij heeft mij bijna gekild. Wilt jij teamen? Daarom schiet je natuurlijk, de logica. Tuurlijk. Heeft hij zelfmoord gepleegd? Yes, die had diamond boots, die gast. Met die lava kan ik ook wel nog iets doen. Maar je mocht wel je noodnummer zien. Waar gaat dat toch naartoe? Waar gaat het naartoe? De tijd toe. Ik heb eten nodig. Proficiat. Oh, er is nog een boog. Kom naar mij. Fijn. Je voudrais er straks nog een zieke film zien. Nee, dat is goed dus moment. Ja, dat is wel niet echt. Dus ik heb eten nodig. Ja, tuurlijk. Ga de teamer dan.
Wat die juist? Die juist. Die pakt Die zijn pakt zijn boog. boog. Proficiat. Proficiat, hè. Kan ook Kan ook schieten. schieten. Ja, ik heb eten nodig, anders ga ik dood. Maar wacht, ik Maar kom. wacht, ik kom. Ik Als kom. ik eten heb, dan kunnen we hier die gast Pas op, staan. Pas op, Skillboy. Ik zit in Ik de zit in ruggen. uw ruggen. Allee, ja, niet Allee, in niet uw in rug. uw rug, maar Je weet wel je wat weet ik wel wat bedoel. ik bedoel. Hier onderhandelen. Hier, ik Ja, heb ik eten heb eten gegooid. gegooid. Het is wel maar Het een is wel vis, maar maar een het is vis, geen maar het is raket. geen Ja, raket. maar dat geeft veel veel. En ik hoop dat Ik hoop dat ik niet zo wie niet dood zo ga, wie want ik heb nog iets doodga. Ik heb nog voor iets voor u. Nee, ik heb al lava, hou maar. Oh, maar ik heb ook Oh, maar een... ik heb ook er nog een. Ja, pas op in de rug. in de rug. Ik wist dat Ik die wist dat die ging ging komen. komen. Nee, Nee, Skillboy, kom. Skillboy, kom. Nee, je hebt je Je hebt je chestplate. Jawel. Jawel. Maar, Maar, jeppa, goeie bal. Skill. Tuurlijk, Tuurlijk, vuil. vuil. Oh, hinder. Oh, ik heb veel hout. Ik ga die in het midden bouwen. Oh, Jij houdt alles in dood. Alles, dat is te Dat is te moeilijk. moeilijk. Veel. Oei, jongen, die kan Oei, wel ik kan wel schieten. schieten. Natuurlijk, we hebben eten nodig. Weet je, veel Ik heb veel damage damage ik kwijtraak. Je weet wel Je weet wel hoe hoe het hard moet het schieten. moet Ik krijg één boog. Alleen maar ik heb Alleen niet maar ik heb eten. geen eten. Ja, ik ben op iets. Ze krijgen veel Go kolen. wet, Ik kom. Go wet, Go wet, ik heb honger. Sorry dat ik Sorry dat ik wet. wet zit. Oh, ik heb een stekje. Ik heb gewoon een Ik heb een stekje. stukje dingen. Nog een golden appel. Ik heb 6 gewoon... heb golden gewoon- appels. Hey, jongen, Hey, geef jongen, mij ook geef eens. mij ook eens. Maar ik ga wat spullen laten liggen. Die gaan Die beter gaan bettelen, zoiets. Hé, maar Hé, gast, maar ik gast, ik wil wil ook ook wel. wel. Was Was ik ik ook ook vol vol diamond zijn. Ik ga beneden Ik ga eens beneden eens even chillen. chillen. Chillen op de blote billen. Ik heb voor een Ik heb voor een diamond diamondje. Oh, eten pak ik ook mee. Diamond boots. Diamond boots. Nee, ik heb alleen nog diamond chestplate nodig. Oh, maar nee, Oh, maar dat nee, heb ik ook dat nog heb ik ook nog nodig. nodig. Ik ga boven zien. Zeg maar, Zeg maar, wij alleen wij alleen staan. kijken. Tuurlijk. Nelson belde, maar ik heb gewoon even niet geantwoord. Ja, ik zie Ja, dat ik hij zie juist dat van er mij juist van mij komt. komt. Ja, diamond chestplate. Voor mij ook Voor mij ook geen... geen. En dan krijgt 1 boog. En diamond pickaxe. Ah, ik vind geen diamond chestplate meer. Ik ga eens helemaal in het topje kijken. Helemaal in het Helemaal in topje. het topje. Maar Maar allemaal wordt. Godverdomme. Gast, van Jopie heeft echt dezelfde interesse als jij. Die vond dat ook keicool van ik vind dat. Zeg maar, Die, ja, ineens zegt hij dat. Ja, we gaan naar die video. We gaan die video altijd. En ik zo, hoe kan dat? maar ja, Maar ja, Jari, ja, kom, ik heb kom, ik heb geen geen honger. honger, jong. Waar heb jij Wat heb jij gedaan? iets Kijk, in ik ga eten naar beneden smijten, kijk hè. Hup. Ik zie nergens Ik ging in. nergens liggen. Laat je dus langs de kanten bij Ah. kiezen. Ah, Is het niet goed? Het is het is helemaal, heel goed. helemaal. Lawaai. Ik heb 6 golden appels. Proficiat. Wie zit? Koop een taart en vier het. Hé, dan Nee, gebruik dan gebruik ik soms. ook soms. Ik vond dat zeg dat altijd bij alles hè. Koop een taart en vier het. Oh, 7 golden appels. Ik zal enchanting bottles meenemen. Misschien kunnen we wat enchanten. Ik ga gewoon mee naar Maar ik beneden. Maar ik heb er al... Ik ga mij naar beneden minen. Oh nee, wacht. Oh nee, wacht, ik... Wat? Wat? Ik ga mij naar de beneden. Yay! Boom. Waar zit Nee, jij? waar zit jij? Kom daar. Oh, daar zit hij op dat midden. Ah, Geef mij eens Geef wat mij eens wat appels. golden appels. Alsjeblieft. Merci, Merci, Kes. Kes. Hier, Hier, dan dan moet jij me. Nee, dat moet ik nemen. Ja, Rimo, Ja, kan die je kan je... Ja, die kan je... Maar ik ga lapis minen. Lapis lazuli. Magie medium. Maar niet in de grond, hè. Dat stond dan vallen diep naar beneden. Oké, Oké, val je dan zo diep naar beneden. Heel diep. Oh, dat is Mega mooi. Mooi. Mag ik daar Mag ik Mega daar lapis weghakken? Oei, ik ben Oh, daar ik ben daar dood. doodgevallen. Dat is Ja, een ze ganz biedt wel, hè. ja. Ze biedt wel, hè. Ik ga je mijn... Nee, ik ga doen? Mag ik dat doen, mag ik dat doen? Nee. Hier is iemand Hier is op iemand midden. op midden. Allee, die ik kan Ja, die toch. komt toch. Kijk, het Maar ik vind Oh, dat helemaal helemaal mooi pas er bijna likkerd. Hé, ik kan iemand in de brand zetten. Maar ik vind dat... Ik gooi zijn diamond sword naar beneden.
are you, bitch? Hier. Bitch, hier. Ga naar beneden. Beneden, gewoon naar beneden, gewoon naar beneden. Ah, ik zie... Ah, nee, ik ga dat enchanten. En nu kan ik iemand in de fik zetten. Maya vindt dat nou waarschijnlijk toch helemaal mooi. Sharpness 1. Zeg, die zijn er waarschijnlijk wel aan het bettelen. Ik ga iemand in de fik zetten en dan met Sharpness 2. Rak. We zijn nog maar met drieën. Nou, ik Die vind komt dat... naar midden, die komt naar midden. Ja, in de weg. We zijn hier, Geen krachtbogen. Ja! Ja! Wat een schot! Ja, Je gebruikt maar iron soorten, want anders gaat het niet op. Kom, we gaan Kom, we gaan van van boven boven de de Eiffeltoren vechten. Ah, we zijn nog maar met 2. Dus iemand van ons moet winnen. Kijk eens Nee! Ik ga gewoon om naar de top. Ja, maar Ik ben al ja, kwartier aan ja. het- ik ben al 16 minuten bezig. Holy shit. Oh shit. Deze is het laatste potje. Elke keer maar 2 potjes gedaan, dat is kei raar. Ja, ik ben al... Ja, maar Ja, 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 maar ja, je bent weer vol iron. Ja. Maar we gaan echt Maar we gaan een echt puntje een puntje vechten. vechten. Daar... Of is zonder armor vechten? Nee, Nee, dat trouwens. Nee, dat is fucking leuk. Pas op, want hier heb ik er zijn gat gemaakt. Het is dat dicht. is Nee, bijna Afgeflikkerd. het is dicht. Ja, niet Ja, hier, niet nee. hier, nee. Kijk. Kijk. Ja, maar jij zegt dat toch in topje? Ja, nee, Ja, hier. nee, hier bedoel ik. En dan hier naar... Ja, hier is ook al een gat. Ja, maar daar kunnen Maar we daar niet kun je door. niet doorvallen. Oh, je moet er Doe die chest Dus even chest weg. even weg. Gast, alle soorten mogen. Ja, maar ja, Ja, daar maar kun ja, je dat gewoon kun in je de gewoon fik in de zetten. fik hè. zetten, hè. Ja, en dan dat gaat niet veel. Ik heb dat toch nog eens gedaan, weet je dan niet meer? Ik ben gewoon dik. Dag, Jari. Dag, Jari. Lilo! Oké, ja, Oké, ja, ik zie je nog af. Ja, dat gaat niet meer open, hè. Boeien. Ah, ja. Dag beste kijkers, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Wij gaan weer verder spelen of een nieuwe aflevering opnemen, ik weet het niet. Bye. Ciao. Vergeet Ciao. vooral niet abonneren, liken. En Dino, zeg het nog eens. Abonneren en... Like! Like op telefoon. Bye. Met Jari. Fuck you.